2. Boys, kill die brugte Flaflip. Yeah. 6, 3 is in the way, hup! Tup. Yo, mensen van de Games, dus je kijkt naar Groenio, Siggy, ik ben Nick en vandaag zijn we terug bij iets waar ik heel lang op gewacht heb. CS3 Redo, want CS3 is al een keer gekomen en dan komt Jar en dan komt nou kwijt. Brian nog een keer aan. Welkom iedereen bij CS3 Redo. Of gewoon CS3, want die andere wordt even op kant gezet, zoals dat mooi heet in het Belgisch. Ik ren ondertussen naar mijn locatie toe, want we hebben wat ground te coveren. En we zitten op de nieuwe 1.18 versie. Dus dat betekent dat de bergen er zijn. Alleen, dit is alweer een shopping district. Alleen ons shopping district is groot. De La XL. Dus wordt nog wel een aantal lopen. En ik heb mijn koorts hier al mooi opgeslagen staan. Alleen, dat wordt nog wel even die kant op wandelen. En rustig een beetje die kant op ondertussen. En ondertussen is het min 4. Dus ik moet 3000 blokken in mijn gradenhuis. En dan heb je water. Hola, die jee. Hey. Als je even niet dood kan gaan die eerste nacht of twee. Misschien dit al even meenakken in de hoop dat ik het overleef. En wat ook helemaal top zou zijn als ik misschien een boompje zou tegenkomen. Want dan kan ik gewoon een boot craften en dan ben je er binnen. Eigenlijk binnen no time. Maar ja, ik zou het gelukkig wel weer niet vinden dat ik een boot, dat ik een boompje vind. Want ik weet dat hier 1 op 1000 kans of zo is dat er een boom spant. Ik heb er wel een paar gezien. Want dus in de single player world dat ik hier rondvloog. Dat ik natuurlijk deze server chunks in ging loaden hieromheen. Dus ik heb wel wat gezien, alleen als het aan de goede kant was, I don't know. En ik denk dat ik aan de verkeerde kant van de steen heb getrokken en trek. Want, no trees. Dus dat wordt misschien hopen op een iets de la ondergronds. Anders, gewoon lekker zwemtochtje. Als hier drowns met wapens bij zijn, dan ben ik meteen weg. Maar als ik die normale drowns een beetje op afstand kan houden, weet je. Dan wil ik wel heel veel snel geniepen wat er in een kist of twee zit. Het zijn er ook gelijk 25.000. Als ik sneller binnen kan komen, ga ik het niet doen. Dus als ik er niet sneller binnen kan komen, ga ik het niet doen. Nou, je zit er volgens mij helemaal trapped. Dus, sorry. Als die nog niet geloot is, kom ik later een keertje. Is het volledig die kant op? Volgens mij wel, hè? Nee, het is volledig die kant op en zometeen iets een beetje een afwijking, maar eerst maar zorgen dat ik daar vooruit kom. Dat is de grootste journey. Je zou denken dat is land, maar daar was niet, daar is niet. Het is een sculptuur met een chesterkin. Of gewoon een stukje. De ground is geplaatst. Zo door. Twee mensen hebben Stone Age. De ground zit hieronder. Meerdere drowns zitten eronder, dus ik sla hem over. Iedereen krijgt ondertussen de Stone Age en ik ben nog steeds in het water en het remmen. Dolfijn. Hey, geef me wat speed boost. Please. Ding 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 ding. Precies wat ik nodig had. Ding ding ding. Hout. Let's get some wood, shall we? Not liking the that idea. Let's go. I think I'm good to go. Not really. Alright, dus gewoon even. Ik heb geen geluk van Bottle Lock. Of heb ik wel. Maar ik heb geen zin om die skeleton te vechten en dan dood te gaan. Dus I am just going to play it smart. En haal gewoon deze wegkrachterbootje en dan zien we het wel. Blijf gevaarlijk. There's a chest, there's a skeleton. Don't see me, you don't see me. Oeh. Juist. Now I am quite sure in death range. Right, nu naar boven. Ding weghalen. Op zout hier. Ja, hoe ga ik dit nu spelen? Het is niet dat dit ding net iets sneller kapot gaat. Ik heb geen vlees. Ik heb als ik gewoon iets had om mezelf te regenen, sure. Maar heb ik niet, dus dat is een probleem. Draait kelp kan je eten, normaal kelp niet. What I can do. Mastermind! Got him! Right, let's go. I think I'm good to go. Hey, potverdekker, dat is land.
Hoe meer ik met de boot kan doen, hoe beter eigenlijk. Kick is on. Hier komen in de biome that I know and that I love. Maar nu alleen nog, wat is het, 900 tot de 1000 die kant op. En dan zou ik er moeten zijn. Alright, we naderen. Dan is het min 144. Dat is die kant op, die kant op. Dan komen we als goed eens een klein bekkertje tegen. Hoop ik. Hoop ik. Volgens mij lopen we daar nu recht tegen ons levende lijf aan. Nog niet. Alright, gosh, gosh. Zon, ga dan tussen gewoon gaan van de andere kant overdrijven. Of zo. Alright, minus 44. Minus 44 is that way. 44 is that way. Minus 44. 4401. Dan zit de berg. 4-4-0. 1 kaboom, deur, moet daar. Dus dan graven we hier mijn leuke ding uit. Gaan we gewoon gelijk even weer. En we pik, wapam, zjablam. Got hem. Beetje op de onrealistische manier. Want normaal gesproken zou je eerst die twee omgedraaid hebben, maar hey. Welkom bij mijn leven. Onrealistisch is nogal mijn vak af en toe. Shablam, spawn point set, motherpappers. Jij gaat in de... Hey, ik heb een koeien over je. Pad verdekken. Koeienkap. Gutsekken. Koeienkap. Gaan we gelijk een koeienkap neerhangen. Oeh, wat lelijk. Oeh, ja, dat is lelijk. Bam. Koeienkap. Dan wat ik eigenlijk sowieso zo snel mogelijk wil hebben, is één chest om alles in te mikken makken wat mijn hartje begeert. Wat? Wat? Oeh. Nou, kom op, nog één. Thank you very much, everybody. Weet je, dat is ook alweer niet nodig, hoor. Dat's. Hoppa. Nee, games has settled. Jesus. Durability ping. Leuk dat het erin zit. Schrik van het geluid. Eins voor een oost. Kabloeja. Trouwens, dit ga ik even om te overen naar... boom. Twee extra. Moet iets hebben. Eins Fornos, jij geeft mij iets locks. Dan ding. Ding, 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 ding. Maar, daar duik ik weer voor de hand. Voor de rest, jij, kool wil ik nog even houden. If I'm being honest, son, apple it is. Ik op zich wel ook even gaan doen. Is een ho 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 maken. Kabam. Oké, doe op 5 devs. Ai. That's not so great. Gele, is net weer doodgaan door aan blazen. Wat voor dingen, turtles. Goedemiddag, Heem. Goedemiddag, Heem. Dat's. A city, please. Mooi. Goedemiddag. Yo. We're gonna block that off for now. Dus nee, ik ga nog even door mine. Even... kijken als ik iets een glimps kan pakken op diamond level. Voordat ik een spruce biome ga zoeken en dit even omgetoveren tot een huisje waarvan ik wil dat het huisje wordt. Alright, bij het volgende fragmentje bukte me Mike iets te hard uiteindelijk. Maar ik zat vast in een watercave en ik kwam er nou niet speciaal uit. Dus je hoort mijn haastige reactie niet om eruit te komen. Je ziet het wel met mijn hele irritante piep. Sorry voor je oren. Je hoort mijn reactie daarna wel wanneer ik eruit ben. Want dan, of een of andere manier doet mijn Mike het dan wel weer. Maar geniet. Oké. Okay. Juist. Aha. Juist. Die was even verdwaald. Holy shit. daar kijk ik later wel even. No bueno. What the fuck? Holy shit, ik ben nog nooit gezien, man. Hey. I see error.
Hou ik niet dat ik voor mijn bek word geknald. Door alle mobs wat hier gaat. Juist. Ja, dit zijn de big caves. Oh, en er gaat zometeen van alles spawnen. Dus nu even niet. Mijn weg terug moet ik vinden. Dat is nog wel weer een optie. Niet via hier toch, of niet? Niet via hier, maar... Ja, wel via hier. Haha. Got him. Of niet via hier, maar daar zie ik een luchtgat. Dus raak ik gewoon heen. Maar dat blijkt hem te zijn. Oké. Oké, ik weet niet als het verplaatst is. Laat anders even achter in de comments of ik vind het zometeen zelf ook wel uit. Maar... is de diamond level verplaatst of niet? Want, 3 pickaxes erin gejast. Zo'n grote tunnel. Kansen... zouden aanwezig moeten zijn dat ik wel een diamond tegenkwam. Right, I am fully stacked. Slapen kan iemand even slapen. En dan zit die koorts waar ik aan doen moet. Dat is best wel een eindje. Helaas. Handig geweest als het in de buurt was, maar hè, het zou ook eens niet. Alrighty. Hold a second, heb ik mijn boot nog? Want het is sowieso weer helemaal terug over die hele oceaan, dus... Een boot gaat mij 200 keer sneller brengen. Jezus, daar eindelijk. Ik denk het iets verder in die reddende is, daar is daadwerkelijk de shopping. Die zie je er recht tegenover. What up? Broski. Ik heb 1 sapling nodig en dan meteen weer oprotten. Alright, en nu dat hele pokeind weer te lucht. Hey, over shopping gesproken. Daar heb je het eiland. Hier is de overgang weer. Dan moet ik of heel snel zijn of iemand moet even gaan pitten. 2, 3. Ja, dat gaat nu al niet meer. I need to go through. You guys are awesome. Dit geeft mij de opportunity. Om heel stiekem die weg te slaan. De ding vast te pakken. Te rennen als een zandcentimeter. Hoi. Daar. Daar. En on my way home. Kijk eens daar wat we daar zien. Hatsa vlatsa. Dat vind ik een hele mooie farm geproduceerd bij mij. Oftewel, I'm finally fucking home. Het duurde moeilijk lang. But I'm home. Hé, hatsa. Nu nog een paar simpele meters. En hopen dat er niemand staat om me nu nog even voor mijn kop te knallen. Daar moet je niet invallen. Dan is het ergens hier. I know that. Daar is het. Recht op ooghoogte. Goedemiddag. I missed you very much. Boompie, boompie, boompie en boompie. Hatsa. Groei. Right, dan wil ik nu gaan beginnen aan das gebouw. Ondertussen moet dat nog laden. Ik zou ook leuk vinden als ik 1 of 2 strings zou kunnen nakken. Alright, let's see. Ik heb natuurlijk mijn creative testing world. Heb ik het een en ander gemaakt? Dragon gaat daar weer van tussen. Pak deze even voor een shove. Ik moet wel oppassen, want dit keer mocht er niet geslapen worden. En ik kan op zich ook wel 1 of 2 dingen gebruiken. En mijn FPS is aan het doodgaan even. Hou hem heel. En shield. Dan mocht er een skeddy komen, dan kan ik gewoon vroep, pap, pap. Blop doen. En dan heb ik een kans op saving myself some pretty
Earth Heading stuff. Hoppakee. Right. Ja, dan komt nu toch echt aan dat ik zo sproes tekort kom. Maar ja, hè, die bomen zijn in de maak. So don't worry too much. Maak ik daarvan wel even wat sterks. Dan kan ik even iets al doen. Dus dan maak ik weer daarvan even sterks. Worden er maar 4. Maar goed, hè. Alle kleine bietjes helpen. Dan poppen we die. Dan poppen we die wel even hier. Die kan daar met een blok erop. Daar kan. Daar go. Die weg. Daar. Dan jij erop. Dan waterlock jou. Dan heb ik mijzelf een farmpie gemaakt. Dat doe ik even omdat ik even AFK moet. Want ja, hey, ik moet ook werken. Want dat zit ook in de wereld. En dan dacht ik, hey, ik moet toch werken. Dus waarom kan je dan niet even gewoon die auto farmen? Waarom kan je dan even een fish farmen? Laat dan kunnen ondertussen dat je toch gewoon nutteloos aan het. Of niet nutteloos. Terwijl je nutteloos AFK staat omdat je er niet bent. En let's catch some fish. Ja, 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 ja. Eindelijk, inderdaad. De diamond level is verplaatst. Ik ga mezelf even veiligstellen. Want ik weet dat hier een witch zit met een cave. Maar hey, kabuya! First diamonds of the today en deze hele server nog, voor mij. Dus dan gaan we alles uitnakken. Dit is tegenwoordig regular dat ze veel meer regular dat ze in kleine klompjes zitten. Maar zijn er dit is sowieso een pickaxe plus 1 of 2, I guess, hoop ik. Nee, het is een pickaxe, alright. Shablam. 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 Hehe. Jongen, jongen. Duurde 5 jaar. Potverdikke, man. En dan maak ik weer een piekhol. Net zoals ik hier doe. Voor degene die weet, niet weet wat een piekhol is. Dan man je gewoon zo. Of doe ik hier nog wel een keer. En dan sta je bijvoorbeeld hier. En dan man je random die kant op. In de hoop dat je het tegenkomt. En aan de andere kant ook. Want dan hoef je daar geen gang per se in te maken. Maar dan maak je af en toe een klein piekje naar. Wat is daar? En voor de tweede keer op een rij maak ik een peekhole en krijg ik een klein cadeautje. Thank you. Thank you. Thank you. Nah, pickaxe broke. Alright, ik heb genoeg spullen mee, maar ik hou het hier even bij. 6 dia verzameld. Even dit inslokken. En back to... to the upworld. Right, right, right. Gaan we eerst even deze 3 pakken hier. Dan. Of then. Zoals het mooi in het Engels. Kat, kom op. Hé. Mijn muis is broken. Come on. Doe het zo wel. Hé. Wabam. Hit the diamond pickaxe, boy. Let's fucking go. Hell yeah. Wat we nu als eerste gaan doen. Natuurlijk hebben we eerst gemined. Eerst geluk dingdangest. Eerst geluk pongpangest. Ik heb genoeg. The materials. En wat ik met the materials heel graag wil doen. Is. Die ga je omkoken voor het stone nog. Van hier. Dit ding afmaken. Want deze base wordt leuk. Of deze. Dit startenbeestje wordt best wel leuk. En ik wil hem ook graag af hebben ook. Dus deze blok gaan we sowieso als eerst even vervangen. En er zit een haartje in mijn mond. Gadverdamme. Eigen haak eten. Zou niemand aanraden, eigenlijk. Stairs is iets wat we nog nodig hebben. Ik laat die deur echt gewoon in te veel vertrouwen openstaan. Moet ik eigenlijk niet doen. Thank you, en snel dicht. Zo. Vertrouw dat echt niet. Alright, dan moet dit hier nog even plop. En plop. Dan is het 2 blokjes hoog. En dan kan die plop. En dan kan het weer plopske. Plopske. En plopske. Plopske. Zo, andersom draaien. Thank you. Right, dan gaan we van 4. 1, 2, 3, 4. En dan de leuke paal in de grond. Right, dan die fences. Weet je, die fences from Francis. Die gaan ook wel op een mooi plekje. Die gaan namelijk hier. Dan een gaten. Daar al. Dan een lokke daar. Dan weer een keetje daar en een ventje daar. Dan is het kapam, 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 kapam. Hapte.
easy. Alright, wat ik dan wil doen is, gelukkig heb ik dit ook mee. Dat gaat me heel erg veel helpen. Heb ik hier ook even slaps voor de corners voor nodig. En dan, ik hoop dat dit spruce dat ik nu nog bij me heb, even genoeg is. Want wat ik wil doen is op dit puntje daar één en dan daar één. Dan hier twee hoog en dan hier twee hoog. Dan pakken wij deze, gooien wij drie hoog, gooien wij één hoog en gooien wij één hoog. En rechtermuis klikken wij al dit zonder die aan te raken. Voilà. Daar nog even een ventje. En dan daar nog even een ventje. En dan fancy, ik kan stare around the outside. En jablem. En dan is het alleen maar nu omhoog gebouwd met deze dingetjes. Vlop. Vlop. Klotenboom. En dan hier precies hetzelfde. Vlop, vlop. Vlop, vlop. Stinkboom. En dan de gaatjes vullen. Had ze vlat. Dan moet hier wel weer even dezelfde constructionen. Dan kan ik die vanaf hier al wel ongeveer even in elkaar flansen. Nou, dan zijn allemaal locks op. Nou, dan moet ik heel even naar binnen duiken. Eerst de constructionen afmaken. Dat is dat. Lok in de midden. En dan slap je erop. Oh nee, deze moet juist eentje erbinnen. Shite. Ja, deze moet eentje erbinnen. Toch? Ah, I see. Ik heb het in mijn testing world niet goed gedaan. Dit moet sowieso eentje opgeschoven zijn. I see. I made a small mistake. Ik dacht al, waarom klopt niet? Nou, that's the reason why. Let's say. En nu, dames en heren, kan ik hier wel gewoon de specifieke locks op plaatsen, want nu klopt het. Dat, dat, en dan dat, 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 logies, dat, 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 dat. Hoppatee. Special effects. En deze kant, daarentegen, dat heeft nog iets speciaals, want hier moet sowieso... Ik dacht dat ik een skeleton hoorde. Overal even een knopje op. Een button. As it is called. Moet hier sowieso dus berg nog iets geterraformd worden. Daarvoor. En dan ook nog. Dit ziet er op dit moment aardig hoog uit. Is ook een beetje de bedoeling. Alleen dan moet ik wel even wat buttons op plaatsen. Zo. Maar hier kan dit gewoon ingevuld worden met stone eigenlijk. Het is een beetje zoals mijn base muur van de gefaalde CS. 3. Het is weer een guntje van steen. En dan kan je de buitenkant altijd nog zo anders maken. En dan wordt dit hele, kan dit helemaal uitgehakt worden. Want dan is dit mijn nieuwe base ruimte. Moet nog een klein beetje gedecoreerd worden. Ga ik zo ook doen. Alleen, dit ziet er wel aardig nice uit. Deze berg moet nog iets verplaatst worden op zich. Dan kan daar nog wel pof, pof. Kleine details, kleine details. Dan moet hier nog wat paadjes komen. Het is natuurlijk ook mooi als daar een pad zit. En dan dit moet even nog cobblestone gemixt worden. Laat het zo zeggen. Plaats even deze twee. Dat, dat. Drop. Drop. Dat, dat. Thank you. En dan de kleine finishing touches nog eventjes daar. Dan het enige wat nu nog moet gebeuren dus is een terraforming. Een beetje. En natuurlijk dit gebied uithakken. Maar dat doe ik wel even... Off-cam, zoals dat mooi heet. Dan gaan we hier naar buiten toe. Want dan het enige wat nu nog even moet gebeuren is een beetje dit fatsoenlijk maken. Dat dit net een berg lijkt. Zeg, als dit een beetje nu weer gras wordt, dan ziet het er op zich niet zo verkeerd uit. Alleen aan deze kant heeft er nog iets ruimte nodig. Want nu loopt het allemaal een beetje zo heel erg naar die kant. Maar ja, zodra het gras is, dan kan je het pas echt goed zien. Dan mag gras worden en dan denk ik... Dat het een mooi begin is van een klein beetje terraforming. Lekker bezig. Laat ik nou net een klein beetje iron hebben voor de echte finishing touches. En dan de lanterns kunnen hangen aan hiero, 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 hiero. En dan eentje. Niet daar. Dat kan niet. Wat kan ik deze te blazen? Ik denk dat ik hem even hou nog. Ja, ik denk dat ik hem nog even hou. Alright. Of hangen we hem daar neer? Perfect. Dus dan wil ik je bedanken voor het kijken. Dus hoop ik echt dat je van de video smash een duimpje gedaan hebt. Wij hebben veel gedaan. Ik heb veel gedaan. Ik hoop dat deze met de volgende aflevering een beetje getransformed is. Nog naar een sowieso betere inhoud en een betere
exterior. Ik ben wat dingetjes verplan met een heel mooi plein hier. Dus stay tuned voor aflevering 2. Dus kan ik nog één ding zeggen. En dat is dikke vette shout-out nu helemaal. Peace, love, love.